De Fabiola lucidella is een vlinder uit de familie van de sikkelmotten. Maar daar ga ik het vandaag niet over hebben. Fabiola, Fernanda, Maria de las Victorias, Antonia, Adelaida, Mora y Aragón, dochter van Don Gonzalo, Mora y Fernández, Casarira, Mora en Dona Blanca, Aragón y Corilla de Albarnos, is getrouwd met de Belgische koning Boudewijn. Ze was de vijfde koningin van België en regeerde van 1960 tot 1993. Maar ze was niet enkel koningin. Ook was ze de beschermvrouw van UNICEF België, de oprichter van de stichting Koningin Fabiola voor de geestelijke gezondheid en de meter van de internationale wedstrijd voor bijaardiers. In 1996 kwam Fabiola met het nummer Lift You Up in de Vlaamse hitparade. Ah, toch danste ze graag op muziek. Dit was dan ook de inspiratie voor de wereldhit uit 1976, Dancing Queen van ABBA. Op een dag bedreigde iemand de koningin dat ze haar ging doodschieten met een kruisboog. Omdat Fabiola nog geen zin had om te sterven, had ze een appel mee, waarop de moordenaar kon oefenen. De oogappel van de koningin was toch wel de toenmalige prins Philippe. Daarmee ging ze af en toe eens een balletje meeslaan. Op 5 december 2014 eindigde Fabiola's sprookje, maar toch leeft ze verder in de 12 sprookjes die ze in haar leven heeft geschreven. Een van de sprookjes, de Indische waterlelies, is zelf een attractie in Efteling, maar omdat deze attractie een beetje saai is, heb ik een filmpje gemaakt van Fabiola in de Baron.